pakken. Is de staart erop? Ja, nu gaat het de lucht in. Oh. Rustig. Dit staat te komen. Dat is wel een beetje licht. Ja, dat is echt de spelen, hè? Nu zelf op zijn rug. Rustig, Frits. Zachtjes, Frits, zachtjes. Niks aan de Zo hand. is hij echt niet bang ook, hè? Hij is echt niet bang. Frits, zachtjes. Kom maar eens eventjes. Zie je? Ja, gewoon aan de kant. Ja, maar ze moet tukken. Nou, die tukt al vanavond hoor. Dus niet zo groot vandaag. Zie Frits, dit is echt spelen. Want Frits